Als we een goed kwartier praten gaan over volleybal, tactiek en de kampioenswedstrijd, gebeurt dit. In hoeverre ben jij daar veel mee bezig met het mentale spel? Oké dan. Is die moeilijk? Ja. Hoe kan dat? Nee. Nee? Weet je niet? Nee. Raakt dat je ook, het mentale? Of zeg je van, ik weet daar eigenlijk geen antwoord op? Nee, ik weet daar de woorden niet op te vinden. Nee. Je hebt zelf ook een dip gehad. Hoe ben je daar weer uitgekomen? Toch moeilijker, hè? Ja. Toch moeilijker dan je dacht? Ja. Heeft niks hoor. Het zou wat hoe het jippendal dat Petra in zitten had. Maar let duidelijk wijzen, het gaat al volle beter. Ze praten eerst net met de parsen omdat het haar te volle energie kostte. Maar stel er nou een vraag over het succes van dit team en het is geen probleem. Wat is de kwaliteit van deze ploeg? Dat het een eenheid is. Dat ze voor elkaar willen werken. Plezier hebben. En ik denk dat dat wel voorop staat. Accepteren van fouten van iedereen. Dus het is natuurlijk een mix van jong en... nou, het is allemaal wel jong, maar wat onervaren, ervaren, zeg maar. En dat accepteren elkaar en dat gaat goed. Het is echt een hecht team. Ja, het is echt een hecht team. Ja. Ze slaan elkaar niet soms de tent uit. Nee hoor, nee, absoluut niet. De tegenstander in de finale is Sliedrecht. Die ploeg trof Snits dit hier al 4 keer. 3 keer woon Sliedrecht, maar in de bekerfinale ging de Weens naar Snits. Wie is de favoriet? Nou, ik denk geen. Het kan allebei de kanten op, zeg maar. Ik denk dat we allebei heel hard werken is en dat ieder zijn eigen issues heeft. Met Sliedrecht met ons, wij met hun. En wie gaat daar het beste mee doen? Waarom? Naar Petra Sels. Een ierlien wie de amer in één vol. Net meer op worden komen kunnen, heel wurg en misschien wel oerspannen of een burn-out. Al wil ze het zelfs net een namen aan. Thierry met haar coach krabbelt ze de werk bovenop. Zei ik bij dit interview waar Petra haar coach bij onwijzig is. Ja, ik snap wel wat je bedoelt, maar ik weet niet wat ik moet gaan antwoorden. Want ik kom niet op de woorden. Oké, maar wat is wat je... wat is wat je... waar je naartoe wil? Wat is waar je naartoe wil? Wat is, als je het over mentale weerbereiding, je hebt het over de dip, zeg maar. We hebben het natuurlijk gehad over hoe ik... dit jaar de start is natuurlijk niet ideaal geweest. En dat ik wel met het team bezig ben, maar dat ik niet zelf het gevoel heb dat ik er heel veel aan gedaan heb. Terwijl iedereen om me heen zegt dat het wel zo is, maar dat ik dat gevoel niet heb. Dus dan weet ik niet wat ik moet gaan antwoorden. Heb je zelf, je hebt ook gezegd, ik wil het wel uiten, ook een dip gehad. Je bent er weer bovenop gekomen, het gaat weer een stuk beter. Ja. Hoe ben je eruit gekomen? Ja, stap voor stap. Langzaamaan weer terug de groep in. Er stond er wel een stukje vanaf. En dat ging eigenlijk per maand een beetje beter. En op het eind wel wat sneller gelukkig. Maar in het begin is het een beetje een moeilijke start geweest. Maar dat hebben we toch vrij snel ben ik wel weer in die groep gegaan. En je zegt, het was moeilijk om onder de mensen te komen, om met mensen te praten. En je staat hier nu voor een camera, voor mij, voor een aantal mensen die zitten te kijken. Is dat een teken dat het nou echt weer goed gaat? Dat je weer boven Jan bent eigenlijk? Ja, het gaat echt goed. En dan nog een titeltje. Nou, als we de dubbel binnen kunnen halen, dan is dat wel heel fijn. Ja. Maar niet alles bepalend voor je geluk eigenlijk. Nee, zeker niet. Zeker niet. Was moeilijk? Dit? Nee, het was oké. Ja? Ja. Gaat goed? Gaat goed. Oké. Bedankt voor het interview. Ja, Thanks.